Waar vlochter Jedderuut? Maurice Stijn of toch Kees van Wonderen? Want de degradatiestreek komt van Heerenveen heel die dichterbij. En Cambuur pakt na jouw verliespartij op Riegen eindelijk weer eens een puntje. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Hoe is het mogelijk? Hoe is het mogelijk? Het is de eerste, de beste kans en dan gaat hij er oza lullig, oza klungelig in. Het gaat weer helemaal mis in de verdediging bij Cambuur. Goeie goal van Pavlidis. Nou, dan wat in de beste. Ja, Milan Smit. En wat doet Robert Soldrik is dat goed. Koen Costons van leeg goal kan hij de bal binnentikken. Pavlidis, ja, de hattrick. Het zijn twee clubs die het net in vorm binnen. Twee clubs die het moeite hebben met winnen. En dan kun je eens wel uittekenen dat het een league spul wordt. En dan weer er toch nog een pijnlijke nederlaag van Heerenveen. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Andor Faber, de altijd fleurige Wiebrende Boer en uw speciale gast. En welkom voor de erevoorzitter van SC Cambuur, Ipe Smit. Want ja, erevoorzitter, daar ben je van je leven, hè? Klopt. Ja, wat krijg je dan bij erevoorzitter? 2 seizoenskaarten en een sjaal? Ja, die sjaal heb ik nog niet, maar de seizoenkaart wel. Nee, maar ben je toch wel een beetje grutskop, toch? Dat je nog altijd Ja, op zeker. Ja. Ja, absoluut. Ja, en dan zit je net heel toevallig, want daar is hij zelf onbinnen, hè? Andor, pak het appje er maar even bij. Ja, je moet er natuurlijk wel wat voorzichtig omgaan met appjes. Want Ja. die stuur je in vertrouwen. Maar ja, ik kan wel zeggen, en dat zie ik niet geks, dat Ipe mij al een simmer appte. Dat als jullie nog eens een keer in deze sportieve commentaar de gast nodig hebben om wat vragen aan te stellen. Ik ben nog altijd de erevoorzitter. Nog altijd erevoorzitter. Ja, moet het zo graag eens een keer te gast wezen. Maar het is geen komkommertijd. Nee, No net meer. Nee, no net meer. Maar dit is natuurlijk wel het podium van Friesland, hè? Ja. Sportminnend Friesland. Dat wordt het zo graag, Iep. Nou, we hebben goed contact, toch? Ja, zo is het. Waar was het aan doen, hè? Nou, Cambuur natuurlijk. Ja, maar misschien iets specifieks? Nou, actueel is denk ik de uitbreiding van de financiering voor het stadion. En dat interesseert mij natuurlijk sowieso ook wel. Omdat dat natuurlijk ook een beslag heeft over de toekomstige financiën van de club. Goed zo. Maak je die daar zwaar genoeg? Ja, daar maak ik me wel zorgen over, ja. Uiteindelijk gaat het natuurlijk om dat stadion moet er komen. Dus dat is het hele punt niet. Maar Ja, het zelf van onder Wiegstien. daarom. Maar goed, iedereen is het duidelijk dat het op de huidige locatie... en wil je verder als club, dat het uiteindelijk niet zo verder kan. Dus dat is prima. Maar ondertussen moet het natuurlijk wel een behapbare geheel blijven... in de toekomstige exploitaties van de club. Nou ja, dan kan je alles bij elkaar lenen. Maar dat moet je wel aan kunnen voldoen. En hoe duurder dat wordt, rente, aflossing, huur, hoe je het noemen wil... gaat wel ten koste van de exploitatie van de rest. Maar waar loopt de fout aan, Ipe? Is er in het voor misschien een fout maken in de berekening? Of vindt je dat oren partijen meer verantwoordelijkheid moeten nemen? Of meer bijdragers moeten leveren? Nee. Uiteindelijk is het natuurlijk het beste om iets te bouwen met eigen geld. En het was natuurlijk de bedoeling dat de ontwikkeling om het stadion heen... de onrendabele top, dat die er afgehaald werd. En blijkbaar is daar iets veranderd in combinatie dat het leven ook wat duurder is geworden. En zeker in de bouwwereld. Dus het is natuurlijk niet helemaal onlogisch. Maar dan nog, en aan de andere kant nemen de inkomsten ook weer wat toe. De televisieinkomsten zullen wel weer wat toenemen. Maar dat was toen nog niet bekend. Maar ondertussen is het, denk ik... in de exploitatie, zoals ik het nu uitreken, kom je in de dubbele lasten terecht waar het ooit mee bedoeld is. Ja, en dus dan gaat het erom, kan je daaraan blijven voldoen. Ja, nou we zullen er aanstaan Griff nog verder over praten. Ja. Roelof is er net, die leidt mij 41 graden koorts op bed. Geert die zit mij 27 graden heerlijk op Rodos. Maar mooi, dat staat er wel wist, Wieberen. Hè? Zeker. Toch, om deze aflevering toch een beetje fleurig uit te zetten, Wieberen. Nou, kom maar mooie stelling. Visto dat Kees van Wonderen nog langer zitten blijven kan als haartrainer van Heerenveen. Nee.
Nee. Sempre negativo. Nunca Nou ja, positivo. We hebben het hier op de redactie wel een paar keer door gewoon, dus dat is mijn standpunt hier door. Ik denk, ik moet eerlijk zeggen, ik zocht net bij de training van Heerenveen natuurlijk, ik sta net aan de zijlijn daar. Ik denk dat hij wel degelijk een kundige trainer is. Wat hij bij Go Ahead Eagles dien had, dat docht net samen. Dus hij had absoluut kwaliteiten. Ik vind hem ook, als hij voor de camera staat, hoe hij zich presenteert in de media, vind ik het een zeer beschaafde en fatsoenlijke trainer. Dus in die zin heb ik geen enkele op- of aanmerking op hem. Maar- Alleen nog de mast wel constateren dat Heerenveen, na die eerste 2 wedstrijden van het seizoen die ze won het paard gewoon kwijtrekken is. Ze staan nou 1 plak boven de degradatiestreep. En ik heb sterk de indruk dat de trainer en het elftal gewoon net meer de chemie, de synergie hadden. Dat ben dat van die containerbegrippen. Ja, dat zei de Rolf ook Maar- altijd. Dat is een container. Ja, dat is een containerbegrip. Maar een elftal, zoals sterk bij Ajax, een elftal met leeuwen in de aanpak en de kwaliteit, of de visie van de trainer. En ik zocht dat net waarom bij Heerenveen. Er zit geen progressie in het spel. En als je in de eredivisie was blijven, dan moest je tijdig ingrijpen. Dus, wat ik zei, ze staan nou 1 plak op de degradatiestreep. De kist wel denken van, we zoeken het nog een man aan, of we zoeken het nog een man aan, of 2 maanden, of aan de winterstop. Dan binnen de problemen, heegst waarschijnlijk denk ik, alleen nog maar grutten. Nou, Het is nou trouwens manje. En de Soe Joert een Ipenbier training was. Die gaat ik gewoon terug. Alleen nog het nice is wel binnenkwam dat Van Wonderen er net bij is. Nou. Vanwege privéomstandigheden. Wat het dan ook maar is. Dat kan van alles wezen, maar vaak, nogmaals, dit is speculeren natuurlijk, maar vaak wordt dat echt beroept als excuus om een beslissing Ja, te uit te dwingen, of te uit forceren. Maar dit is wel heel bot speculeren. Hè? Dit is speculeren. Dit is botspeling. Maar heel dat bot zezen we- speculeren. dat zezen we er ook Ik bij. wou Ja. dat zeggen. Ja, Ja. ja. Hey, daar is naar Maastricht West. Ja, zeker. 350 kilometer rijden. Hoe lang is het roedien? Al van de vreet 4 uren. 4 voeren. Ja, waarom reis ik wat vlugger? Dat ging iets meer als 3 uurtjes. Ja, maar de vriendinnen wie mooi toch? Want hij is nog altijd verkering? Ja, nog altijd. Ja, goed zo. zeker, En, ja. en Cambuur het league spelen, maar dat wie gewoon vuurwerk. Nou, dat heeft toch naar mij gekregen. Dat is natuurlijk de wedstrijd net zo. Maar wie 1,5 uur in Maastricht. Goed zo, we beginnen naar de stellingen, jongens. We beginnen naar de stellingen. We beginnen met die, Andor. Milan Smit en Roberts Ulrikes. Stik Jerry in de basis. Dat is een gouden greep. Ja, Ja. Wiebren, Kees van Vonderen krijgt Heerenveen wel weer op de rit. Nee, Sempre negativo. Ipe, ik ga Jilt als wetter. Als Cambuur mij vregen, dan keep je gewoon een verdediger die het wel verdedigen kan. Nee. Nee. Andor, ik heb me lelijk verzint in de kwaliteiten van Floris Smant. nee. Wiebren, bij mij is het glas altijd een heel vol. ja klopt. En de laatste is voor die, Ipe. Als ze mij vregen, dan kom ik graag weer waarom in de directie bij Cambuur. Nou, waarom? Ik heb nooit in de directie gezeten. Maar ik kom ik graag waarom bij Cambuur. Nee, dat ga ik ook niet meer doen. Nee? Ik net dat ze daar vregen. Nee. Waarom net? Nou, ik ben, dat wil ik zelf niet meer. Ik heb het bijna 8 jaar gedaan als voorzitter. En ik denk in alle gevallen heb ik altijd gezegd dat 8 jaar, 8, 9, misschien is 10, maar dan is dat gewoon wel de rek voor iemand in een openbare functie. Oké. Dus er komt nooit meer weer waarom Nee. in zo'n soort van functie bij Cambuur. Maar dan is het altijd een sign dat er scherp tafersjoch komen maar op de directie van Cambuur. Vind je dat nog altijd? Ja. Ja? En gebeurt dat nog altijd net? Nou, destijds heb ik wel gezegd dat kijk, een directie gaat niet over haar eigen toezicht. En een toezicht moet ook kritisch zijn en hulpvaardig en kritisch zijn naar het gevoerde beleid. En daar horen ze toe te zien. En als dat een beetje uit het zicht wordt verloren, ja, dan kunnen de dingen wel scheef gaan groeien. Ja, en dat is gebeurd bij Cambuur. Wie het dan, had ik het een beetje steeds maar Jip en Janneke taal steeds van, het wie te volle vriendjes van elkaar? Nou, vrienden, dat hoeft niet per definitie verkeerd te zijn. Daar moet je wel mee oppassen, maar dat hoeft niet verkeerd. Het gaat uiteindelijk om de inhoud en durven kritisch te zijn op waar de club voor staat op dat moment. Ja, Ik denk dat de directie van Nou een rol spelen had in waar het haar en controleren. Dus waar het er in de rie van commissarissen zitten. Ja, dat weet ik wel zeker. Dat is toch, ja, ik ben geen bestuurskundige, maar dat is net hoe het jette gaan, toch?
Nee, kijk, ze mogen altijd natuurlijk van iemand iets vinden, hè, in dit geval. En als dat maar niet doorslaggevend is. Maar Ipe, laten we even een stap rond. Jeuken jouw handen als je zocht hoe het op dit moment bij Cambuur gaat? Dat viel die al soms een jonkje van 15 wie is ontzettend betrokken bij Cambuur. Hoe wist u dat, Wieberen? Ja, Ipe en ik kennen elkaar van vroeger. Ja. We hebben ook wel te jaren voetbald. En ik weet dat Ipe, die had een gruthet voor Cambuur. Ja. Ipe is een hele fanatieke supporter. In de goede zin van het woord, laat ik dat even benadrukken. Maar een hele fanatieke Cambuur supporter. Maar de vraag is, jok je die hand? Nou ja, het gaat denk ik op dit staat net. Maar Cambuur zat de fans dat graag zorgen. En ik ben benijd. Ipe is een enorme Cambuurman. Had een groot verliezen bij die club als voorzitter. Hij is erevoorzitter. Dus ik ben benijd of zien han jeuken. Nou, dan moet je 2 dingen uit elkaar halen. Als supporter vind ik het natuurlijk gewoon jammer dat eigenlijk het sportieve verval is gekomen. Dat is eigenlijk al wat langer aan de gang dan vorig seizoen. Hè? Want het eerste seizoen in de Eredivisie hebben we een grandioos eerste half jaar gehad. En daarna is het eigenlijk is het sinds dat moment zit de klat er al wat in. Dan ook in combinatie dat de trainer behoorlijk ziek is geweest. Dat maakt het niet stabieler allemaal. En maar in sport kan dat gebeuren. Hè? Ik wil, zeker. En Cambuur heeft nog niet voor Ajax is het erger om te degraderen. Voor Cambuur, dan vind ik het voor Cambuur ook erg. Maar het ligt me wat meer in de lijn. Tuurlijk. Hè? En dat is ook de reden dat stadion weer Cambuur zou een stabiele Eredivisie kunnen zijn met het nieuwe stadion. Zo hebben we het ook allemaal altijd bedoeld geweest. En dan hoorden wij gewoon tot bij de top 14 van Nederland. En dan nog kan je een keer sportief doen. Ondergrens heen zakken. Dus in die zin is nu eenmaal zo. En dat is jammer. Daarnaast, waar mijn handen iets meer voor jeuken, is de continuïteit. Ik heb altijd gewild dat de continuïteit van de club niet meer in gevaar kwam. Hè. Cambuur heeft een hele periode gehad dat het om de 5 jaar bij de curator zat. Hè, om het maar even zo uit te drukken. Ja, constant reden cijfers en daar heeft eigenlijk de mooi verzwargen dat Cambuur weer zwarte cijfers kropen koer. Ja, dat was een van mijn belangrijkste taken. Zo zag ik dat. Uit de problemen komen, maar er ook uit blijven. Gezonde financiële basis. Gezonde financiële basis binnen de mogelijkheden van de club. Dus positief draaien of rond 0, zwarte 0. En dat had deze directie echt lutsen de volgende jaren, zodat ze nou in de laatste jaar rekken uit de redencijfers wie en ik weer eigen vermogen opbouwd had. Nou, het eigen vermogen, dat is wel rond de 0. Dan weet ik het niet precies, maar er is wel eens een jaartje dat er een paar ton in de min kan. Dat kan ook allemaal, maar dat valt dan allemaal op te vangen. Plus dat er natuurlijk een aardige injectie de afgelopen jaren is geweest. Van Bert van der Brink. Van 2,5 miljoen. Nou, die gaat gelijk naar het eigen vermogen. Maar dat is ook bedoeld als een beetje buffer naar het nieuwe stadion. Dus wat dat betreft ziet het er natuurlijk nog steeds goed uit. Alleen als je nu verplichtingen aangaat door middel van de leningen, nou, die ook natuurlijk gedeeltelijk nodig zijn. We hebben allemaal een hypotheek op het huis. Dus dat zou in dit geval ook kunnen. Alleen in dit geval is de hypotheek, de onderliggende waarde is maar net hoe je het ziet. Dat is pas van waarde als de club erin speelt. Ja, maar laten we daar eventjes hoe dat nieuwe stadion. Want dat stadion dat wordt aan zijn casco opleveren. Dat is echt de deal. Hè? Er zit aan net een door in. Net een casino zit erin. Er zit net een stwoltje in het hele stadion. Grofweg heb je gelijk. Ja. Ja, maar dat was altijd al zo. Dat wie altijd de uitspraak. Maar Cambuur, en dat is nou het nice wat de boete te kamer is. Cambuur zal na alle gedachten nou onkloppen bij de gemeente voor een extra lening van 4 miljoen euro. Maar dat komt toch eigenlijk alleen nog maar door onvoorziene omstandigheden, omdat alles duurder worden is. Dan kan Cambuur er eigenlijk net zo volle ontwaan. Ja en nee, dat klopt. Ik wil, doordat het wat langer geduurd heeft dan eigenlijk voorzien. Hè? Want er was in 2017 was er al een go. Het hoefde alleen het bestemmingsplan gewijzigd te worden. Nou, dus heeft de gemeente binnen een jaar er doorheen gekregen. Dus dat is vrij vlot. En we zitten nu in 2023. Dus het is in ieder geval pas vorig jaar is de eerste paal geslagen. Er is natuurlijk een wisseling geweest van de ontwikkelaar. Dus al die tijd die dat heeft genomen en waar dat dan ook aan gelegen heeft, laten we even in het midden. Het leven is in ieder geval niet goedkoper geworden. Maar dat er dus nou extra kosten komen, denk ik, Cambuur, dat is onvoorzien.
Ja, alleen in aanvang had Cambuur een injectie van de gemeente gekregen dat uit de opbrengsten van de Leeuwardenvelden kwam. 4,5 miljoen direct. En rond de 10 miljoen moesten ze zelf regelen. Hè? Dus dat is 14,5 miljoen. Maar als ik het nu zo uitred, die 14,5 miljoen, of die 14 miljoen is nu een lening geworden. Dus die 4,5 miljoen is ingeleverd en daar staat een lening voor 40 jaar tegen van 14 miljoen. Dus feitelijk lag dat bedrag al helemaal klaar. Weliswaar op een andere manier. Tegen een lage rente, 3%. Dat was ook een lage tijd. De Nederlandse gemeentes kunnen relatief goedkoop lenen. En dan kunnen ze met een opslag dat doorzetten naar in dit geval de club. Want anders krijg je een soort subsidie of een ondersteuningsverhaal wat niet toelaatbaar is. Maar als ze nou die nieuwe 4 miljoen nog lenen willen, dan gaat het voor een hege rentepercentage. Nou, dat lijkt mij wel. Want de rente, als ik nu naar de bank stap en ik neem een rekening courant op, dan betaal ik al 6%. Ja. Dus doelmakers dus die gewoon echt zorgen voor de continuïteit, de financiële continuïteit van de club. Ja, Omdat ze aan een heel soort onrente betalen moeten. En aflossing. Aflossing. Hè? En aflossing, En ja. aflossing. En als daar ook nog bij komt dat noem ik dan de barters die ik geprobeerd heb zoveel mogelijk uit te bannen. Als er een leverancier is voor het stadion en die is ook sponsor, of die wordt sponsor, en je vraagt een 500.000 aan materialen, ik noem maar even een boom in het bos, en die laat je eigenlijk vooruit betalen door vooruitgefactureerde sponsoring. Dat is feitelijk een leverancierskrediet. En die wordt opgesoupeerd door de jaren heen en naar lang het loopt. Ja. Nou, dat is een beetje wat minder zichtbaar. Uiteindelijk is het natuurlijk gewoon wel zichtbaar, want dan wordt het gewoon geboekt als vooruitbetaalde sponsoring. Maar daar betaal je de salaris niet mee, want feitelijk het geld wat je naar voren haalt, stop je in de bakstenen. Dat is een veilige manier van financieren in jou. Nou, dat weet ik niet of dat een veilige manier van investeren is, want die maakt het wel wat onzichtbaarder. Hè? Er lopen leningen, er lopen misschien onderhandse leningen ondertussen. Als ik het goed in het papier heb gezien, wordt er een obligatielening uitgegeven. Dus het wordt één groot leningenverhaal. Nou, dat is prima, of tot een bepaalde hoogte. Dan moet je natuurlijk uitrekenen of dat in de toekomstige begrotingen kan. En dat is, zoals ik het nu bekijk, in ieder geval het dubbele van wat het ooit bedacht is. Ja. Het is trouwens wel een spotprogramma, hè, Ipe? Het is geen RTL-Z, hè? Dus we moeten even een berichtje maken. snap ik wel, maar ik hoop dat ik het simpel uitleg. Dus de kosten voor rente en aflossing of huur, hoe het ook maar ingevuld worden, die zijn in mijn ogen nu al verdubbeld. Ja, maar goed, Doost is eigenlijk onder een van de groenlisters van het nieuwe stadion. Je riedde er wel eens bij Del, denk ik, het stadion. Prachtig. Prachtig. Ja. Ja? Hut, Ja. hè? Je hebt echt Maar wel, is dat een beetje vast, hoe stoot het voor eigen hier is? Nou, eigenlijk is dat zoals het aan de buitenkant eruit ziet. En dat is ook in combinatie met een supportersadviescommissie en een architect natuurlijk. Eigenlijk is dat klopt wel eigenlijk. Ja. Ja? Ja, ik vind het prachtig. Ja, vind je dat ook mooi? Ja, vooral inderdaad als je de Interessant. Del riet en je sjuggen hoe vlug had het gaat. Van binnen begint het er nou echt als een stadion uit te zien. Nou ja, dat nog net, want er zitten geen stoltjes in. Nee, maar de contouren die sjur je wel. Maar een beetje stadion, het wel stoltjes. Nou, de heeft in Duitsland echt stadions met net vol stoltjes. Maar die komen Maar, wel. Die komen wel. Daarom, dus dat begint ook goed te Maar zien. wat Ik ben ik er wel benijd, Ipe, als die zwagen die is dan ook krijgt met u deelst, als die ek vanuit die rol als erevoorzitter, maar de directie, de RVC, als die zwagen derk Bij gelegenheid wijs ik daar wel op. Dus En wanneer doet die gelegenheid hem dan voor? Nou, bij gelegenheid. Ja, oké, maar wanneer is dat dan? Maar de criesdagen. In de businessclub. Oh, in de businessclub. Nee, ik spreek natuurlijk nog wel mensen die daar betrokken bij zijn. En ik hoor natuurlijk van alle kanten wel. En daar geef ik wel aan. Ja, dat vind ik gewoon een zorg. En dan zeg je wel, het is geen RTL-Z. Dat is het ook niet. Maar uiteindelijk, als dit niet op een goede manier geregeld wordt, dan krijgen we uiteindelijk sportief ook problemen. Ja, Dus deze Want dan had basis... net het yield om dat te investeren in spelers. Nou, dat, Als de volle yield kwijt bent aan het stadion, had net het yield om in spelersmateriaal. Nee, dan krijg je eigenlijk een Investeren. Heerenveen-situatie waar die hebben natuurlijk een wat groter stadion. Mhm. Maar die zitten nog dagelijks, jaarlijks met de lasten die de exploitatie in ieder geval onder nul drukken. De kosten die het sportstad Jereveen vreegt van de club. Daar doel Ja, maar van daar op zitten denken. ze zelf bij in. Ja. Mhm. Dus ik wil, ooit is daar natuurlijk daar is voor gekozen. Nou, en dat hebben ze een hele tijd natuurlijk in de exploitatie kunnen corrigeren door goede verkopen. Maar in de bedrijfsexploitatie, de jaarlijkse en in de uitgaven zijn altijd onder nul.
zijn wel misschien wat minder geworden. Maar uiteindelijk heb je wel een basisorganisatie nodig om een voetbalclub te runnen. En die lasten van Heerenveen, die zijn al wat verminderd. Maar dat is nog steeds voor Heerenveen ook een hoge last. Ja, dat we toch hoe Heerenveen hebben. Wieber, hoe groot is de crisis? Weet Heerenveen in zit? 1 punt uit de laatste zo'n wedstrijden. 20 doelpunten. Er is net een ploeg in de Eredivisie die zoveel doelpunten krijgt. Ik kan me alleen nog herinneren, het jaar dat Heerenveen, ik weet het net meer uit de Holle. Toen we hier Foppe de Haan nog trainen, toen hingen ze volgens mij uit de eerste 6 of zo'n wedstrijd in 1 of 2 punten. Toen was er zelfs een persconferentie beloond door Riemen van der Velde, waarop hij bekend maakte, Foppe de Haan bleef trainer. Omdat er in de media een soort speculaties toe weer. Maar dat is zo lang niet, toen hier nog zo hier. Nee, ja, maar daarom wil ik zeggen, het is de grootste crisis zoend doe. Nou ja, misschien is het wel de grootste crisis die ze überhaupt in de Eredivisie hebben. Daarvoor wie Heerenveen voornamelijk eerste divisieclub. Dat ken ik net alle jaar goed hoe zien. Maar dan is de druk op een club gewoon minder groot. Als maar je kunt toch gewoon verliezen met 3-0 van AZ? Ja, dat kind toch? Heerenveen dat 1 plak boven de degradatiestreep zit. Wielst deze club 10, 15 jaar lien schoen waar toch de rest van Nederland als een modelclub. Elke keer wo bij Heerenveen jaren, daar weer de sfeer zo leuk. Het hier een familiaire cultuur. Het wie een enkeling zie het leven bij een orenclub op de tribune. Maar Heerenveen gold een beetje als een modelclub. Nou, dat imago had ze totaal verspillen. Maar misschien... Nou staan ze sportief op een plak, werd degradatie uitvolgen kind. Ik denk dat het echt alarmfase 3 is bij Heerenveen. Ja, maar misschien is Heerenveen gewoon net zo goed als we denken dat ze binnen. Want de scout die Hussein Ali helle het, die verdient ook een golden retriever en een zinnebril. Ik zeg net dat Heerenveen 4e of 5e worden moet, maar Heerenveen moet er wel voor zorgen dat ze in de Eredivisie blijven. In de Eredivisie krijgt meer yield, de uitstraling is groter. Je krijgt meer yield uit televisie. De best aantrekkelijker voor spelers om te komen. Spelers uit Scandinavië werden naar Gwaai. Heerenveen is altijd een goede springplank geweest voor spelers van buiten om naar een grotere club in Nederland te komen of uiteindelijk in het buitenland te komen. Als je straks degradeert of als je in deze situatie zitten blijft op lange termijn, dan verspillen al die voordelen die je in het verliezen opbouwd hast. En daar moeten ze, denk ik, goed voor oppassen. Hij neemt het degradatie al in de moelen, maar daar zou het altijd van Henk de Jong net over je, maar Kees ken ik net over je natuurlijk. Nee, dus wat is de vraag? Nou ja, dat kind toch eigenlijk net. Misschien is het wel gewoon net zo goed bij Heerenveen. Nee, maar ik denk wel dat Heerenveen beter kan als het noostiet, als naar de ranglist just. Ik ben wel met Wieber in is dat je dat scenario degradatie, dat moet je net uitsluiten. En dat hebben we voor hier om Greensjoen 2 lijn. FC Twente had het ooit gewoon. Twente. Greens is een goed voorbeeld. Er wordt al gauw toch van, ja, maar wij zijn zo groot of wij hebben zo'n basis en uw spelers zijn goed genoeg. Je zoekt het aan Ajax. Hoe zoekt het dan nou, Ipe? Nou, ik benader het even iets anders. Uiteindelijk is Heerenveen is zo groot geworden omdat we het aan de andere kant van Friesland hebben laten liggen. Als je het helemaal zoekt naar achterland, dan ga ik het misschien een beetje meer RTZ maken. Daar gaan we. Nee, maar goed, het achterland en Riemer heeft het natuurlijk gewoon goed gedaan. Die heeft het de Club van Friesland gemaakt met de pompenbladen en dat. Volkslied. Ja, dat vind ik dan een clublied. Maar in ieder geval, heeft hij goed gedaan. En als je goed kijkt naar het achterland, qua bediening en alles, dan is Cambuur en Heerenveen ontlopen elkaar niet. Dus uiteindelijk is deze beweging, die is er eigenlijk al wat langer bij Heerenveen en met plussen en minnen. Maar het is wel dalende. En ik denk dat uiteindelijk een moment komt dat die clubs weer teruggaan. Dan gaan we nog vroeger terug. Maar dan dat het redelijk gelijkwaardig is. Ik denk wel bij de Eredivisie waardig. Maar dit is wel het verhaal van de Heerenveen. Ja, maar als Cambuur dat goed uitspeelt, dat kunnen ze op een natuurlijke manier doen. Dan komt alles op een natuurlijk evenwicht gewoon dat min of meer gelijkwaardige clubs zijn. En ik vind, wij zijn de club van de hoofdstad, dus uiteindelijk vind ik ons de grotere club. Ja, maar vies dat Kees van Wonderen zitten bleven had? Nou, daar ga ik me niet over uitlaten, maar ik bedoel, dat gaat me dan weer te ver. Maar misschien is het wel wat er gezegd wordt. Misschien is het wel dat
meer gevraagd wordt en meer verwacht wordt op basis van het verleden dan er nu even in zit. Maar wanneer komt dan het punt dat een bestuurder van een club zegt van en nou het genoeg west? Dan is het een keer een trainer ontslaan. Ja, Bij Cambuur. maar dan weet je... Henk de Jong. Nee. Ja, toch? Nee, Oh, is toch Henk de Jong net ontslaan? Alfons Arts heb ik Alfons ontslagen. Lars. Ja. Excuus. En toen werden we daarna kampioen. Oh ja. Dus, Toen nam Henk het door. Maar Ja, Sander van der Heijden er wel uitgooid. oh, die heeft- Nee, heb ik ook niet eens uitgegooid. Die heb ik een ander, dat is ook een misverstand. Maar ik snap wel dat dat zo altijd overgekomen is. Maar daar hebben een andere functie hebben we daarvoor. Werd hij net bij akkoord gieren. Nee, daarna is hij trainer van IJsselmeervogels geworden. Ja. Is dat soms ook net een truc, Ipe? Dan biest een trainer een orenfunctie om, maar eigenlijk is dat ze van, we hebben die net meer nodig in de rol die het eigenlijk is. Nou, dan moet ik weer helemaal terug. Maar in ieder geval was daar in onze ogen aanleiding voor. Ja. Maar de Maar- vraag wie, maar van de wanneer vraag- gooist er iemand eruit? Nou, dan moet je het gevoel hebben als bestuurder dat het in ieder geval in de huidige situatie niet beter wordt. Ik bedoel, dat had ik met Alfons Arts destijds wel. En daar hebben we toen van gezegd, als we dit... Dus, beter wordt het niet. Maar je weet het van het alternatief ook niet. Dus ik bedoel, toen hadden we Henk de Jong, maar die had in ieder geval zijn diploma ook nog niet op dat moment. Maar we hadden wel het idee dat met de saus van Henk de Jong op dat moment al... in ieder geval de krampachtigheid waar Cambuur toen mee speelde... dat in ieder geval losgelaten werd. Henk de Jong die vroeg toen ook naar wat verwacht je dan van mij? Nou, ik zeg gewoon even lekker voetballen, man. In plaats van al die stressschip op het veld. Gewoon even... Maar je neemt zo'n beslissing als je zeker weet dat het het heeft met de verwachting te maken. De verwachtingspatroon van Heerenveen ligt absoluut hoger dan nu. Ja, en als je het gevoel hebt dat je in de huidige setting dat niet opschiet, dan wordt het misschien tijd voor een alternatief. Ja, komende Maar sneeuw is natuurlijk een hele belangrijke wedstrijd van vind ik Heerenveen. wel interessant. Henk de Jong vregen wat verwacht dan? Lekker voetballen. Als je naar Heerenveen zocht, dan zocht ik net een elftal wat lekker voetbalt. Jongens die zich vrij vielen op het veld. En natuurlijk kist toch wel een keer verliezen of kist in een minder periode zitten. Maar het Heerenveen voetbalt net als een team, net lekker vrij uit. Dat zijn jongens, en dat is ook logisch, als Sam in een periode erop maakt, dan rekken ze in een soort verkramping. En daar komen ze net meer uit, voor mijn Maar gevoel. Visto dan dat, want komende sneeuw is een hele belangrijke wedstrijd van Heerenveen. De thuiswedstrijd in Heracles Almelo. Ja. Visto dan al dat Kees van Wonderen net meer op de bank zit, Mat? Nou, dat zei dus toch Nou, een ja. van uitsturing, toch? Ja, Dan kun je dat beter zo gauw mogelijk ja. kan. Ja. Ja. Dus ik zei Nou, iets, hè, ja, van... ik kan me soms nog voorstellen dat en dat gebeurt natuurlijk ook vaak, dat een trainer ontslaast en dat er tijdelijk even een assistent of een oor op de bank zit, want een nieuwe trainer voor de groep zetten, die kan echt net in een weekend alles in één keer omzetten. Dus de mast een nieuwe trainer echt wat tijd Jaan om even maar de spelers vertrouwd te rijden, even op de training. En die spelers ook kunnen uitlezen. Dit heb ik voor eigen, zoveel tijd nemen we daarvoor. De kist net in een week een omslag van 180 graden verwacht je. Nee, Maar let- wat denk let je, even- Arjen? Want ook komt 12 wekelijks bij Heerenveen. Wat Ja. denk je, zul Heerenveen van Wonderen die en Jan? Nou ja, ik vind het wel frappant dat er dus nou bij die Ipenbieren training, dat Kees van Wonderen daar net bij is. Ik al weet dan aan zijn privéomstandigheden, wat natuurlijk prima kan. En ik weet het is speculeren. Maar ja, dat triggert mij wel enigszins. Aan de andere kant denk ik net dat ze hem er nou al uitgooien. Want dan denk ik dat je dan al beter dwank in voor NEC. NEC heeft eigenlijk een hele goede wedstrijd spelen. Iets wat ongelukkig toch nog een league spelen. Ja, dat je uitverliezen bij AZ, ja, dat is nou één keer geen schande. Ik denk nou wel dat er weer heel zo druk komt te staan op de thuiswedstrijd in Heracles Almelo. Nou ja, en daarna komen ze in Ajax, daarna komen ze toch uit de Holland in Utrecht. Ajax is wel te doen, hè? Ajax is het wel. Momenteel. Maar en Vitesse had ze echt nog. Kortom, ze speel je aan zijn clubs die zitten alle jaar in het onderste kwart van de ranglijst. Dat zijn alle jaar wedstrijden, dan gaat het erom. Nou, Ajax, ja, ik kan me net voorstellen hoe wonderlijk het is dat Ajax nog heel erg lang in deze situatie zitten. Daar moet echt iets voor. Er komt een oren trainer, dat kan net oors. Er zullen ook omzettingen in de ploeg komen. En uiteindelijk, Ajax komt net meer bij de bovenste treien.
Maar uiteindelijk gaat Ajax natuurlijk omheen. En dat het in Heerenveen gebeurt, die omslag, is Heerenveen weer 3 punten kwijt. Vitesse en Utrecht, dat zijn de 2 clubs die spelen met het mes op de kiel op dit moment. Dat wil net zeggen dat Heerenveen daar net van kan winnen. Maar het worden wel hele lastige wedstrijden. Dosist uit die serie van 4 wedstrijden, maar eens 1 of 2 punten hellen. Dan is het eerst onder de degradatiestreep. Precies. Nou, de vraag in elk geval, Auroen Sneun, na de wedstrijd in AZ, wie de vraag van collega Roelof de Vries onkees van Wonderen of die wedstrijd van komend weekend in Heracles Almelo misschien wel een alles of niet wedstrijd is. Nou, het gaat niet om mij. Het gaat om Heerenveen en het gaat om het elftal. Hè. Snap ik, maar je bent wel trainer van Heerenveen. Jawel, maar het is niet mijn wedstrijd. En kijk, op het moment dat men vindt dat ik niet de trainer van Heerenveen, dan is dat zo. Maar dan gaat dit elftal weer verder en dat moet op een zo goed mogelijke manier. Dus daar ben ik niet mee bezig. Ik ben alleen maar bezig met het elftal zo goed als mogelijk voor te bereiden en op het veld te krijgen en resultaten te laten halen. En de volgende kans is Heracles thuis. En wat de druk van de buitenwereld daarvan vindt of doet, ja, dat snap ik en dat hoort er ook bij. Maar ik kan daar niet zoveel mee. Nee, hij kende net zo volle mooi. Dat is natuurlijk het antwoord van elke trainer. Ja. Hij is er zelf dus net heel bot mee dwanden. Maar mocht nou het besluit komen, jongens. Hè? Mocht nou het besluit komen dat ze net verder gaan mooi Kees van Wonderen. Waar dan? De rest ook even nooit tocht. Nou, het is al heel lang lien. Toen werk ik hier nog net eens. Toen zag ik heel vaak bij mijn vorige werkjaar Heerenveen met beziekje Ole Gunnar Solskjaer. Nou, toen weer er nog trainer van Molde. Ja. Maar dat die het ontzettend goed. Maar goed, als je nou Belly maar Ole Solskjaer, dan denkt hij van Heerenveen. Nee, maar Heerenveen had, denk ik, nog altijd in Scandinavië een goede naam. En als hem net belst, wist zeker dat ze hem net zes krijgen. Solskjaer is eruit gegooid bij Manchester United. Dat is van een kaliber natuurlijk dan Heerenveen. Dat hoeft mij net te vertellen. Maar ik zou het altijd bezieken. Het is een jongen die had een link met Scandinavië. Ik vind hem echt altijd kundig ook sympathiek ook. Hij had in de top spelen. Deze jongen neemt een soort kennis mooi naar Heerenveen dan. Die denk ik wel degelijk van invloed kan wezen op een club en op een heel elftal, op een spelersgroep. Ja, mooi verhaal, maar die komt natuurlijk nooit. Nou, Solskjaer komt nooit naar Heerenveen. Die komt bij United wij. Trond Solskjaer hier in de Champions League spelen met Rosenborg in de kwartfinale volgens mij. Hij weer kampioen werd met Club Brugge. Ik denk net dat elke niet toch dat, nou ja, dat is een trainer die komt naar Heerenveen. Want Heerenveen hier daarvoor, voordat hij kwam, nog nooit wat won. Nee, maar goed, dat hij wel in de tijd, toen groeide de BM nog rond de hemel. Ja, en Rosenborg en Club Brugge zijn clubs van een oorkaliber als Manchester United. Als het ambitieus bent als club, mag dat echt uitstralen. En een telefoontje, dat is nog nooit in een deel. Hoe ver de Haan het telefoonnummer hebben van Ole Gunnar Solskjaer? Heerenveen had ooit bezocht Riemen van der Velde, had Johan Cruijff een keer benaderd. Zou ik in Riemen van hartstikke kijk, die komt er net naar Heerenveen. Het is duidelijk, Solskjaer. Ik neem een orennamen. Maurice Stijn, die komt aan zijn vrij? Nee? Ruud van Nistelrooy? Dat is toch van het speculeren, hè? Ja, speculeren over de positie van een trainer die nog gewoon trainer is. Nou ja, maar dat wordt hier aan tafel heel duidelijk zijn. Is het vertrouwen kwijt. Ja. Jan Sierksma, een jongen die komt uit de regio. Gaat nooit bij AZ wij. Gaat nooit bij AZ wij? Maar dat is echt te riskant. Deze jongen had nog net... Geen cv eronder. Nee, ja... Oké, nee dus. Nee. Leroy Echtelt, oud-speler van SC Heerenveen, zit nu bij de Treffers. Nee. Is assistent bij Jong Oranje? Nee? Te min ervaring nog op het... Ik zou Ruud van Nistelrooy... hier ik zelf nog net aan toch, maar is wel een interessante optie. Maar dan moet er wel in... Nou ja, hij had een hele goede baan met Foppe de Haan. Dus Foppe zou dan als een soort mentor op de achtergrond voor hem kunnen optreden. Het is een jongen die een soort aanzien had bij spelers. Hij is van een relatief jonge generatie nog... Ik vind het wel een interessante gedachte. Oké, nou orennamen nog. Ipe, is daar nog een leuke interessante gedachte? Nee, we gaan niet meedoen aan het speculeren van bij Heerenveen. Nee? Ze moeten daar eerst maar uitmaken of het zo is. Maar aan de andere kant, kijk,
uiteindelijk is er dan, dat is net als bij Cambuur, ook bij Heerenveen, blijkbaar gaat er iets met de huidige elftal ook niet goed. Kijk, het wordt altijd maar over die trainers gepraat. En misschien is de mist op het ogenblik hoe noemen ze dat ook alweer? De chemie. Dat is containerbegrip, zei Roelof. Ja, nou ja, goed. Daarom heet het ook. Maar elke keer weet wel wat er mooi bedoeld wordt. Dus, Dat wat hij weer oorspreken, dan pak je, containerbegrip. alle clichés gaan dan weer op. En dat is ook de meest eenvoudige manier. Nou hoop je een soort schok-effect te krijgen. Maar ik vraag me ook af of het intrinsiek nog wel klopt bij Heerenveen. Maar dat repareer je pas in de winter. Voor zover het in de winter te repareren is. Ja, we zullen het zien. Maar het Cambuur er dan goed ontdien om de trainer eruit te gooien? Nou, als ik Cambuur was geweest, had ik... dan had ik kijk, Ulte heeft de langste voorbereiding van de eeuw gehad. Die heeft dan ook nog 3 wedstrijden daarvoor. Het leek me op het eerst zit, had ik daar niet zo'n grote mening over. Maar toen wilde hij hoe dat ook tot stand gekomen is, door afbreukrisico, wilde hij ook niet gelijk aan het roer. In november vorig jaar bedoel, toen hij ongesteld Ja, werd. nou, dan denk ik, ja, als, de club heeft een probleem. Jij kan aan het werk, dan kan je net zo goed alle minuten beginnen. Maar dat heeft hij niet gedaan. Hij heeft een voorbereiding gehad van minimaal 8 weken. Ja, En vervolgens bakte hij er niks van, want je verliest gelijk van Volendam. nou ja, dus er komen ook, dat zeg ik, dat valt misschien dan ook niet mee om zeg maar, het was een jaar daarvoor al mis met de club. In de winterstop hebben ze wat proberen te repareren. Maar dan begon hij een antwoord van, als ik bij Cambuur had gezeten... Nou, dan had ik in de zomer had ik wel gedacht van, dat moet me anders. Het is volgens mij gewoon een mismatch tussen de twee geweest, tussen Ulte en de club. Henk was nog niet fit. Dan had ik een andere voor de groep gezet. Ja, dan is dus in de Simmer Orski naam van Ulte. En welke trainer is dan helpen? Laat ik zo zeggen, ik was dan ook gezien het verleden voorstander van Fred Grim geweest. Voor Fred Grim. Jongen met een Cambuur verleden. Schild, en het valt ook niet mee om Henk op te volgen. Voor niemand niet. Ik denk dat Grim daar iets beter bij tegenbestand was geweest. Wie dat voor die, natuurlijk Fred Grim zit nou bij Emmen, maar wie het voor die zelfs een optie west, nood Ulte ontsloegen worden, om Fred Grim bij Emmen los te weken? Ja, nou, ik denk dat dat even niet mogelijk was, want Henk had blijkbaar een eenzijdige optie in zijn contract. En ze hadden feitelijk de 2 salarissen op dit moment is er even geen andere keus. Maar toen was er nog wel een keus. En dit was, nou ja goed, het is achteraf natuurlijk altijd makkelijk praten. Maar ik denk wel dat er toen al geluiden was dat dat niet helemaal klopte. Nee, maar goed, dan hier beter steeds een kind van Chin Ulte. We jou daar net een contract veroordelen hier, maar voor een jel hier. Ja, ik ben niet bij de gesprekken geweest. Dat moet ook iemand nog maar willen, hè? Ja. Dan had hij dan misschien meer het gevoel gekregen dat er geen vertrouwen is. Ja, of dat er even, dat weet ik niet. Voor 1,5 jaar, maar laat ik het zo zeggen. Als je het niet ziet zitten, dan kan je bij dat is meestal dan maar de korte pijn nemen. Maar dat had in dat geval toen geld gekost. Want dan had je Ulte moeten afkopen. Ja. En het al hier en net een hoop presteert. Hè? Ik bedoel, hij doet het nou aardig bij FC Emmen. Maar ja, dat mag ik de Marchen doet het een heel seizoen jit. Dat is de club in de KKD, de meest makkelijke club die het best presteert, natuurlijk, Emmen. Emmen op dit tijd, ja, dat klopt. Zo moet je het wel een beetje bekijken. Hij heeft, bij RKC is hij goed aangevangen. Almere heeft het gewoon goed gedaan destijds. Hij heeft behoorlijk kennis van spelers, ook goede contacten. Het kan weer natuurlijk wel een keer in de steek litten. Nou, dat verhaal... Hij is vroeger hardtrainer worden en toen kwam er niet in de Sparta als assistent van Dick Advocaat. Volgens mij was dat heel anders. Dat was wel de bedoeling toen. Maar toen zat er iemand bij de club die nu ook weg is. Die was van overtuigd dat dat in orde was. Ja, dat die Foukeboy. Ja, en dat is maar dat was niet in orde. Foukeboy had dat toen Rob. Laat ik het daar maar op houden. Oké, nou dat is wat... Het erop wat vragen op deze blik. Nou ja, te lichtzinnig in de onderhandelingen? Nou nee, ik weet toevallig van die onderhandelingen wel af. Maar, en dan bleef er een gaatje zitten. Maar laat ik zo zeggen, de gesprekken tussen die twee zijn niet 1 op 1 bij... dat klopte niet helemaal.
Oké, maar wat voor gaatje hebben we het dan over? We hebben het niet over een financieel gaatje. Er zat gewoon een gat tussen de interpretatie, laten we het daar maar op houden. Interpretatie van wat die persoon dacht en wat Fred Grim gezegd Ja, maar goed, heeft. dan best Hij is gewoon assistent toen bij Sparta geworden. Onder Dick Advocaat. En dat heeft hij heeft niet toegezegd om naar Cambuur te gaan. Dat lag hem gewoon niet aan hem. Oké, en dat het Foucault wil naar Boetentafel. Die heeft het zo geïnterpreteerd. Laat ik het daar maar op houden. Oké, helder. Jongens, vriend Wieke, hier mijn prijsvraag. Voor 2 kaartjes voor Jereveen VVV, de bekerkraker. Nou, was net weten hoeveel reacties wij daarop kregen hebben. Ja, je verwacht je het net. Nee. Nee, maar echt een heel soort reacties. Dus wij tochten van, ja, dan leid je nou een paraplu van Cambuur. Ja, waarom? Want het randje wordt doelpunten bij Cambuur. Dus ja, deze paraplu kunnen de meesten nou winnen. Dan moest je nog een wedstrijd van Jereveen, maar dan krijg je een paraplu van Cambuur met. Nee, dan krijg je, ja, dan mag ik gewoon zelf naar Cambuur. Dan word je niet eens toegelaten. Daar. Nee, dat denk ik net. Dan wordt het knap lastig om het stadion Nee, maar het dus nou, je kunt dus nou alleen nog deze paraplu winnen. Ja. Geen kaartjes van Jereveen erbij. En de vraag die erbij is van... Cambuur had op dit stuit 24 zindoelpunten. Maar, Er is in je club ja... en die had nog meer zindoelpunten. En de vraag is dus... Welke club is dat? Welke club is dat? Mail je antwoord naar sport@omroepfriesland.nl en win De Cambuur paraplu. de Cambuur paraplu. Nou, Eigenlijk keurig. met geertjes zitten, hè? Want jullie pakt aan de camera en zei daar ben ik net zo goed in. Maar ja, we hebben het toch aardig oplost. Goed zo, we beginnen Cambuur. Dan weer is het in Maastricht. Ja. Ik jij maar die vriendinnen, want de verkering is er gewoon. En dan lees ik, Cambuur pakt een punt met perspectief. Wat is dat perspectief dan? Dat is een keer net verlenha. is dat jouw nederlagen. En dat je net weer met een kater in de bus stappen. Maar perspectief... Ja, Zeg je dat perspectief ek? Of... nou ja, uit je positief zijn willen. Wieberen doet dat altijd. Glas heel vol. Dat het die zijn. Het design, ja. Cambuur had een heel soort kansen gecreëerd. De Finst met Smit en Ulrikis, dat vond ik wel een positieve. Dat is een gouden greep, had ik begrepen. Ja, ik moest wel wat nadenken. Gouden greep is wat oedreun, maar ik vond het wel een positieve farm. Ik denk... Want dat koen nooit onder Ulte. Ulte wie altijd de keus of Ulrikis of Milan Nee, Smit. want die speelde ik wel maar beide. Alleen dan spelen Smit op links en Ulrikis in de spits. En ook spelen Smit als een soort, noem het zien, zien, ja. te Germa en Michael Breij. Dus wie kijkt wat oors. Maar ik vond dat wel positief. Het onderkozen dat Cambuur creëert had positief. Alleen het probleem bleef dit seizoen het tot zindoelpunten en het minder verdienen. Nou ja, dat wie al een vreedwersa. Dus Hoe zijn Ali keer moeiteloos mooi bij Cambuur? nee, want ik vind Kaskili juist een van de uitblinkers achterin echt? bij Cambuur. Ja, dat is een van de weinigen waarvan ik zeg, die doet het wel goed. Ja, de doelpunt val ik gewoon te makkelijk. Nou, Thomas Pol, nou ja, die had het ik nou net zien letten, dus ik verwacht je dat hij zijn basisplak ik weer kwijt is. In het centrum is Henk de Jong ex-ziekjende. Maar lid Tol Henk en de Jong Bergsma. Cambuur wel beter voetballen? Nou, daar kun je nou nog net een hele hoop van sissen. Nee? Want ik vind dat je dat na 2 wedstrijden nog net sissen kennen. Nee, het is wat we kijken. Ik zei, een trainer had die het nodig. Henk de Jong is geen tovenaar. Die kan dat net in een week rug zetten. Ik denk wel dat je wat meer met Henk de Jong in ieder geval wat meer duidelijkheid krijgt hoe er gevoetbald wordt. En dat idee had ik tot nu toe nog niet. Hè? Dus dat natuurlijk is hij wat zoekende en Milan Smit op de 10, ouderwetse 10 zeg maar. Ja, ik heb wel het idee dat daar straks wat meer lijn in komt. En die heb ik een hele tijd nog niet gezien bij Cambuur. Soms dan hoeft het nog niet altijd te lukken, maar dan heb je in ieder geval heeft het team wat meer houvast. En ik geloof wel dat het opportunisme, er wordt wat meer opportunistisch gespeeld. Dat in ieder geval de Henk de Jong saus, dat in ieder geval kortstondig zou dat wel wat verlichting moeten geven. Of Ja. het genoeg is, weet ik niet. Maar het is juist inderdaad dat hij ziekje is. Want nou Milan Smit, dat is eigenlijk een neetgreep. Omdat verder de Jong pas heel laat waarom kwam bieden. Een gouden. Oh ja, dat wie niet worden. Ja. Ik dien worden, want is het bevestigen op antwoorden. Sylvester van der Water, die het in ieder keer van de rechterkant naar de linkerkant giert. Zodat de voorzetten, nou ja, dat hij net met de binnenkomt en dan inslingeren. Maar dat hij echt de ouderwetse voorzet van een linkspoort op links jouwt. Balk op rechts, de teruggetrekken voorzet, daar Water uit scoort. Iperzucht. Nou, kijk, je noemt nou Van der Water, maar dat is de duurste aankoop van Cambuur ooit. Ja, Maar Ook de slechtste investering ooit van meneer Van der Brink. Wat denk je?
Nou, het is voor mij geen investering van de heer Van der Brink. Die zal er misschien wat geleend voor hebben. Dat zou best, maar dat is geen investering. Weggegooid geld. Nou, ik Momenteel wel. nou ja, eigenlijk al een hele tijd. Wat brengt die gast nou? Ja, maar goed, je weet het net. Altijd de geest een keer vindt. Het tweede seizoen zelf het zien doppen maken. Dan kun je er misschien Mag nog je iets wel heel over snel de zeggen. geest gaan vinden. Dat is nu al 1,5 jaar aan de gang. Ja. En ik heb... Het wordt krediet dan is ook bij de erevoorzitter. Nou, ik vind als je investeert, dan je, Ja, ja. Hè, nogmaals, het is geen machine wat je koopt. Maar hij werd al geblesseerd gehaald. Er is veel geld voor betaald, althans voor Cambuur begrippen. Maar die waarde die is verdampt ondertussen. Dat is gewoon een miskoop. Tot Punt. nu toe. Punt. Punt. Nou ja, dat lijkt me logisch inderdaad. Ja, KKD laat niks zien. Nee. Ook in een slecht draaien. Natuurlijk is het makkelijk in een goed draaiend elftal. Dus dat heeft hij dan niet mee. Maar tot nu toe maakt hij het verschil zeker niet. nee. Vies het wel logisch dat Henk de Jong nou weer voor de groep zit? Nu wel, maar in de zomer... Ik had het in de zomer anders. Dat was Henk de Jong nog niet zeker. Had Henk de Jong in de simmer Wolf fit was, dat is hypothetisch natuurlijk. Henk de Jong fit, Ja, maar dan had het En- geen discussie geweest. Want hij heeft zijn maar eenzijdige hier is hem dan ook als trainer van Cambuur naam. Of hier is het liever een oor. Nee, maar dan had je die discussie niet gehad. Want dan is hij gewoon beter. Ja, ja. En hij heeft een eenzijdige optie. Dus op zich al wel bijzonder vind ik. Dat een werknemer een eenzijdige optie krijgt. Kan je wat van vinden. Maar goed, hij heeft dat bedongen. En hij heeft daar gebruik van gemaakt. Ze hebben wel geprobeerd om dat wat Nee, maar let het even daar los van Nee, zien. daar Is gaan we- hij ik- voor die de ideale trainer voor Cambuur? Of hier is liever een orde voor de groep zien? Ja, dat is een lastige. Ik Maar denk dat Henk de Jong wel functioneert in een... als de staf ook op een bepaalde manier is ingevuld. En dat Vies Ja, ja. nou op dit stuit. net dat- het geval. Nou, het is wel bekend dat Henk de Jong een tacticus Nooit zich nodig had. nodig had. Hè? Dus Sandor, Arne Slot. Anders Slot, dat zijn wel de mannen die in de voorbereiding de tactiek afstemmen. In combinatie met Henk dan natuurlijk. Maar Ja. zij spelen een sleutelrol. Zonder een goede tacticus, naast Henk de Jong, haalt net het maximale uit hem als trainer. Nou, dat is misschien te zwaar gezegd, maar Henk de Jong heeft natuurlijk zelf ook kwaliteiten. Zeker. Maar die liggen minder op dat vlak, laat ik het zo zeggen. Hij is natuurlijk niet voetbaldom of zo. Dus, Nee, maar hij is vooral goed in het creëren van dus een dan goede had de staf er waarschijnlijk ook anders uitgezien. Ja. Laat ik het zo zeggen. Dus die combinatie, die zie ik nou nog niet zo. Die Burghout die ken ik niet zo goed. Barto is natuurlijk ook een beginnende. En dan hebben we het wel. Dan is het wel. Een van die twee is het nog niet helemaal. Dus Maar binnen de kandidaten Hasto namen in die holle waarvan stinkt. Als we die nou naast Henk de Jong zetten, dan hebben we een betere uitbalanceerde trainerstaf. nee, dan moet er even. Die zijn er natuurlijk wel, maar dat zijn dan de types inderdaad die op een andere manier het spelletje beheersen. Het is net van eer natuurlijk dat Henk Sander nou graag mij nemen woer. Dat is ik net van eer. Die hier Nee, maar waar- wat Henk dat zelf waarschijnlijk ook wel weet. Maar aan de andere kant, Henk heeft zich wel opgeworpen. Links, dus ja, hij zou het nu wel in ieder geval beter moeten gaan doen dan Ulte. Dus dat is klaar. En Ulte had deze staf. En Henk heeft nu ook deze staf. Dus ja, dat is even niet anders. Ja, laten we eerst even Jerren naar je. Du hebt hem interviewd. Henk Ja, de Jong. Nou, dat hier vooral hoe dat experiment met Smit en Ulrikes. Ah, laten we daar nog even naar kijken. Nou, die beide jongens, die ene jongen voor, de andere scherp en binnen. Hè. Dus daar kiest eigenlijk voor doelpunten. Hè. Dat weer de keuze. En verder de Jong en Sekou, die winnen eigenlijk juist het postuurs. Dus die ga ik nooit met de groep eigenlijk werken. Hè. Dus vandaar dat we die net starten hebben erin gegooid. Maar ja, Smit, Ulrikes, kist er vier dan mij. Weet ik nou net. Shock nou wel. Hè, we moeten eigenlijk wel voetballen in het middenveld. Hè. En Milan, de Jos won goals en wie maakt het goals? Nou, dat doet Milan wel natuurlijk.
Ja, dat zei Henk de Jong, hoe dat duo, hè, de gouden greep van Henk, mooie Ulrikes en Milan Smit. Tinks dan ook voor de komende wedstrijd in FC Grains, weer een hele belangrijke wedstrijd, dat hij dat experiment nog verder uitbouwen zal? Dat verwacht ik net, want zoals die kijkt, ik zei, wil hij echt meer voetbal op het middenveld. En dat hij je maar Smit natuurlijk minder. Dus ik denk dat komende snijden dat er weer een van de twee in steen zal. Oké, zit ik wel een soort druk op steen, denk ik. Hè? Ik vooral bij Grains. Ja, die speelt in FCM een Joen, want we nemen het op manje op. Ik ben heel benieuwd wat ze bij Grains door had. Lukien had zijn positie op wankel insteert. Want die mat natuurlijk. Ik denk dat de druk bij FC Grains nog groter is dan bij de andere clubs in het noorden. Grains wie de gedoodverfde kampioen van de eerste divisie. Nou, zo ver is het nou staan. Ja. Ze nemen een heel soort financiële risico's dit Ja. jaar. Dus dat ze net promoveren, dat... En ze hebben Kevin van Veen en Marvin Peersman. Nou, daar weten we nog alles van. Ja, Of knikt net? Ipe. Of net eerder vastzitten. Maar ik denk dat Lukien gewoon blijft zitten. Wat er ook gebeurt. Nou, Want? Lukien is volgens mij... Onbetwist. Ja, dat denk ik ook. En die is relatief kwart nog bezig. Dit is zijn eerste seizoen bij Grains. En wat hij bij Emmen bewerkstelligd had, dan mag het een goede trainer wezen. Maar beperkte middelen zo'n club naar de Eredivisie brengen en daar heel redelijk meedraaien, dat is knap. Maar ik wil degraderen. weer degraderen. Hij heeft natuurlijk wel krediet bij Grains, want hij komt er ook bij. Tuurlijk. Groningen, Maar deze man had bij Emmen echt een kunststukje leverd. Kist wel sissen. Groningen heeft gewoon last. Dat is een club die het even een tijdje niet meer gewend is. Op een manier van spelen in de KKD die Ja. wel een beetje wat anders is. Ja. De hele club is nog niet gewend aan deze setting. En dan is het eerste jaar moeilijk. En dan zie je ook maar eens dat het geld wat ze dit jaar erin steken... dus misschien hebben ze wel niet eens een contracten met degradatieclausules gehad. Hè? Maar dat is echt het dilemma toch, Ipe. En dat geldt ook voor Cambuur. Daar has gelijk, als je van de Eredivisie waarom gaat naar de Eerste Divisie, dat is een oorsoort voetbal, daar mag je aan wennen. Maar dan mag je echt net te lang in de Eerste Divisie hingen blijven, want dan verliest, wist minder aantrekkelijk. Dat is minder yield, NAC uit Breda, televisie yield. hetzelfde verhaal. Dan komt het steeds moeilijker uit. Ja, zo binnen meer clubs. Ja. We zitten in de afrondende fase, Ipe. En het stadion zit ik haast in de afrondende fase. Verheugt Mooi. die al echt op die allereerste wedstrijd in het nieuwe stadion? Ja, Ja? natuurlijk. Gisteren net aan, want de hersen dat is net bij Cambuur in het stadion komt. Nou, ik weet dat hoe dat nou is. Ik ga ervan uit dat ik er dan gewoon sta. Ja. Ja, ik zeg niet, ik heb niet alleen, maar ik heb natuurlijk wel aan de basis van deze ontwikkeling gestaan. En dat het nu even wat anders loopt, ja, dat is dan zo. Maar feit is dat het moet gebeuren. En ik vind het gewoon, dat zijn toch unieke momenten in de geschiedenis. Ja. Maar komt Snow nog bij Cambuur of is dat nog steeds op een leeg pitje? Ik heb een gesprek gehad met Art de Graaf een tijdje terug. En dat gaat de goede kant uit, denk ik. De bal ligt nu even bij Cambuur. Want even voor de duidelijkheid, Dat voor de treft niet meesten, alleen mij, hè? dat gaat over die bedreigings die Sto ontvangen Ja, heeft. daar is nu eindelijk een goed gesprek over geweest wat mij betreft. En volgens mij van Art ook. En ik denk dat daar de bal ligt nu weer even bij de club. En dan, het betreft niet alleen mij. Er zijn dan meerdere personen die daar van deze last van hebben gehad. Laten we het daar maar even over zetten. Dus, het heeft ook wel weer lang genoeg geduurd. Wat mij betreft moet dat gewoon niet al te ingewikkeld afgerond worden. Maar dat is nu aan de club. En dan ga ik ervan vanuit dat ik in ieder geval bij de opening daar ben. En tot die tiert dan bleef Ja, het nog wat op een leeg pitje, maar Ja, maar ik volg alles wel. Dus ik ben nog nauw betrokken. Ja, ik weet nog veel. je hebt wel een latrelatie, Do en Cambuur. Ja, ik weet niet hoe dat is, maar dat zal op dit ongeveer zijn, denk ik. Ja. Nou ja, living apart together. Ja. Ja, zij is dat. Jongens, Ja. ik heb nog 3 overdenkingen. Oh. En een overdenking is altijd van, je mat een keuze maken en we komen er. Net op waarom? We komen er net op waarom. Nou, goed. Ja, komt-ie, Wiebren. Kees van Wonderen of Ole Gunnar Solskjaer? Ole Gunnar Solskjaer. Andor, uit eten bij de vriendinnen in Maastricht of uit eten bij de vriendinnen in Ljouwert? Maastricht. Maastricht. En Ipe, wordt het Ipe Smit Stadion of het Henk de Jong Stadion? Geen van beide, want de naam is al verkocht. Oh ja? Oh, hebben we nog nice? Hebben we nog nice op de valreep? valreep. Ik weet niet aan wie, maar... Nou ja, zeg. Nee. Namen en rugnummers. Onwaar? Krijgt het zo'n sponsornaam? Ja. Ja? En hij is al verkocht. Ja, voor 10 jaar. Voor 10 jaar. Ja. En dat wist voor, net waar. voor hoeveel yield? Nee. Ja, Zo- hij weet het Nee. wel. Nou ja. Ja. Weet je wat het is, Ipe? Dat is trouwens... Dat is heel meer liegen.
Het Levo-stadion. Jij kan slecht liegen. Ipe, Levo-stadion, zou dat dat weet kennen? ik niet. Maar in ieder geval is dat moment niet voor mij, maar dat is voor de Maar, betreffende naamgever. Wat voor bedrag is daarmee gemoeid? Nou, we hadden altijd ingecalculeerd tussen 1 miljoen en 1,5 miljoen. Dus daar komt het wel op uit, denk ik. Per jaar? 10 jaar vooruit. En zit de hoofdsponsor erop? Nee. Oké, goed zo. Nou ja, Die heeft er wel... Ja, nee, goed. Denk het niet. er staan allemaal vraagtekens hier nu aan deze Dan tafel. kennen we nog wel even een klapper uit. We beginnen wel mijn klapper Je uit. wou er niet meer op terugkomen. Oh nee, nee, dat is niks Nee, aan. leuke rubriek, Arie. Leuke rubriek. Jongen, have a nice. We horen gelijk op met deze rubriek. Ja, goed zo. Ipe, mag ik niet dankzij voor de komst naar de studio. Ik vond het superleuk dat ze er weer is. Ja. Wieren, hartstikke bedankt. En Andor, daar zorg ik na je weekend vanzelf. Want na je weekend, dan ben we er weer. Maar de Sportcast, op dag.